Voor de allerlaatste keer iepen een manjetemoen de dwarren van dit zwembad in Bedaat. Het huurcontract van zwembad Spetter is net verlengd. Er wordt veel gespeculeerd waarom het hier niet kan blijven. Daar is zoveel over gezegd al de afgelopen jaren. Weet je dat ik wil gewoon stilstaan bij de mooie dingen. Vooral het loslaten van de mensen, het bad, je eigen. Het is allemaal van jezelf. Alle mensen die hier komen zijn gekomen voor Spetter. En niet omdat het moet. En dat is denk ik toch wel het mooiste waar ik op terug heb. De verbinding die is gelegd met de mensen. 3 jaar lang joeg Anita les in Bedaat. 2 keer in de week kwamen deze vertrouwde gezichten del. En die balen er nou ook van dat het zwembad dicht giet. Het is eeuwig zonde. Echt weer, eeuwig zonde. Ik vind het heel spittig. Het is heel erg jammer. Vanaf het begin ben ik erbij geweest. En dat had ik heel goed verdiend. Is een afbrokkeling van iets wat je hier. En dan moet je afwachten wat er voor in plak komt. Je neemt het nooit helemaal in. Het is een vervanging, maar het is net hetzelfde. Maar waar het Spetter ophoudt, gaan de lessen onder een orennamme in een orenstad gewoon verder. Bijna alle zwimmers gaan met Anita en mij naar het tolhuisbad in Dokkum. Toch wie het nog een hele put om dat voor een oor te krijgen. Het zwemwater is ook daarvoor, want het zwemwater is overal vol in Friesland en in Nederland. Dus om een plek te vinden, dat was schuiven, passen, meten, maar het is gewoon gelukt. Niet blijven hangen in het verdriet en in de strijd die is gestreden, maar gewoon vooruitkijken. Deuren gaan dicht, deuren gaan open. En we gaan daar ook gewoon weer iets moois maken, samen met het team van Dokkum. En ik heb er alle vertrouwen in. Anita gaat mooi. En haar orenlesjouwers gaan ik al je mooi. En daar heb ik wel weer vertrouwen in. Dus volgende week maandag laat deze vrouw in Dokkum in het zwembad.